Zeg eens ik heb pukkels op mijn armen, vreemde krampen in mijn darmen en een kriebel in mijn keel. Zeg eens zeg eens ik heb vlekken voor mijn ogen, tepelkloven van het zogen en ik plas de laatste tijd wel heel erg veel. Is er soms iets met mijn nieren, zijn het schild of andere kleren, dokter kijk eens naar mijn buik. Heb ik soms iets aan mijn longen, is die ader soms gesprongen en ik ruik de laatste tijd niets als ik ruik. Zeg eens heb ik suiker of is het kaal? Waarom kwijl ik als ik zever, ik heb heel wat op mijn lever. Zeg eens zeg eens zeg eens Mag ik de kaart even? Daar staat wat er is. Oh, bedankt. Hey, Mab! Katjan! Hoi! Nou ja, zo toevallig. Wat doe jij hier? Ik wacht op iemand. Dat is lang geleden. Ja, te lang. Je bent nog niet eens naar mijn kind komen kijken, schurk. Ach ja, ik had zelf een paar probleempjes, weet je wel. Ja, dat weet ik. Maar dat vind ik geen excuus. Verzin iets beters. Oké. Ik ben nog steeds een beetje jaloers dat ik de vader niet ben. Wacht maar tot je Wiesje ziet. Dan word je helemaal groen van nijd. Oh ja? Zeg, zullen we gaan zitten? Ja, gezellig. Ja, tuurlijk. Wat toevallig. Ik kom hier anders nooit. Nee, ik eigenlijk ook niet. Wil je wat drinken? Ja, graag. Juffrouw. Zeg, zal ik het niet? Nee, ik. Had je maar sneller moeten zijn. Kan ik ergens mee helpen? Ja, tomatensap alsjeblieft. Twee, met alles erin. Kom. Goh, vertel eens. Hoe is het met je? Nou ja, goh, houd niet over. Hè. Het is wel weer even wennen. Wat bedoel je met weer? Nou ja, voor Pien ben ik 26 jaar alleen geweest. Zeg, hoe is het met Thea? Ja, ik hoor natuurlijk wel eens wat over jullie via ma, maar... Oh, goed hoor. Nou, dat klinkt ook niet overdreven enthousiast. Oh, jawel hoor. Nog steeds geen spijt dat je de voorkeur hebt gegeven aan Thea boven mij? Alsjeblieft. Dank u wel. Ja. Soms. Maar wat moest ik anders? Jij was volop getrouwd. Ja, maar nu niet meer. Dus dat is geen excuus. Verzin me wat beters. Ach, ik hou nu eenmaal van Thea. Maar Gert-Jan, ik beloof je, als ik van mijn leven ooit nog eens op een man val, dan ben jij het. Ja, maar dan moet je niet de hele tijd op je horloge gaan zitten kijken. Verveel ik je of nee, moet je nee, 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 doe het niet, alsjeblieft. Hoi, hey, Teun. Oh, sorry dat ik te laat ben. Hoi. Hi. Mag ik jullie even voorstellen? Mab. Dit is Teuntje. Teuntje, dit is Mab. Ach, hallo. Oh, ben jij nou Mab? Veel van je gehoord? Ik niks over jou. Vertel eens, Gert-Jan. Ben je me ontrouw? Sorry, andere keer. Daar komt mijn afspraak. Tot gauw, Gert-Jan. Dag, Hey, Gert-Jan. Hallo, ik zit hier hoor. Goed. Ja. Hoe ben je nou weer laat? Ja, zeg, ik moet werken. Het liep allemaal een beetje uit. Hé, hey, dat is toch die Mab van die Thea? Ja. Ik dacht ze op vrouwen viel. Ja, dat doet ze ook. Ja, maar toch ook een beetje op jou, hè? Oh ja? Dacht je dat? Ja. Ach, doe niet zo'n idioot, Teun. We zijn gewoon goede vrienden. Nou ja, ze heeft nogal wat goede vrienden zo te zien. Finn! De Maffie! Hoi! Kennen jullie elkaar? Nou, wat heet. Goh, dat is lang geleden. Hé, hey, hoe is het met je? Goed. Druk. Ik ga een serie foto's met Mab maken voor Charles. Hé, hey, met Charles? Nou, die heeft mij gebeld voor de styling. Wat idioot toevallig, zeg. Wat is de wereld klein, hè? Ja, dit wereldje helemaal. Daarom hebben we jou gevraagd, weer eens een nieuw gezicht. Willen jullie drinken? Ik is paadje rood. Anders knal ik een deze dag nog uit mijn pak. En ik heb nog. En wat wil jij daar? Gert-Jan, wat wil jij? Kruiswoordpuzzel. Hé, hey, Gert-Jan, kom erbij. Je neemt een drankje van Finn. Hallo, Gert-Jan van der Ploeg. Vincent. Zeg, Teun, we moeten dadelijk wel gaan eten, hoor. Dan zit Lidie op de auto te wachten. Nou, geef mij nog maar een tomatensap dan. Ja. Oh, zijn ze al weg? Mooi zo. En hoe lang is dat geleden? 5 minuten? Nou ja, dat is toch niet te geloven.
Nee, ach nee, daar kunt u natuurlijk ook helemaal niks aan doen. Nee hoor, neemt u me niet kwalijk. Goedemiddag. Allemachtig, wat is dat nou vervelend? Altijd sta je voor ze klaar, maar oh wee als je zelf eens een keertje wat vraagt. Hé? Ja, nou loopt alles natuurlijk weer in het honderd, hè? En ik had het allemaal zo schitterend geregeld. Ja, maar zo laat is het nog niet. Oh nee? De hele stad heeft griep. Ik heb zo'n waslijst visites af te leggen. En om 5 uur staat ook de landsburg op de stoep. En dan moet ik me ook nog verkleden ook. En nou... Dit is in ieder geval geregeld. Ja. Ja, mevrouw Dolsteen, u bent van goud. Maar dat wist ik al. Op u kan ik bouwen. Maar die jongere generatie... Nou, zo oud ben ik nou ook weer niet. Wel, nee. U bent Piep. Nou, wij zijn toch van dezelfde leeftijd. Ja, breek me de bek niet open, er valt mijn gebit eruit. Wat zegt u nou? Heeft u een vals gebit? Nee, bij wijze van spreken. Oh ja, ik dacht al, je ziet er niks van. Nee, mijn bril zie je ook niks van, maar toch heb ik hem in. Waar blijven jullie nou? Ja, sorry dat we een beetje laat zijn. Een beetje? Johanna, toch op, ik had een uur geleden al weg moeten zijn. Nou, kom op, geef me sleutels. Heb ik ze. Sorry, het is mijn schuld. Alsjeblieft. Het werk liep een beetje uit. Ja, toen kwamen we een map tegen. Ja, zeg, dat interesseert me allemaal niks. Geen bal. Moet je horen, jij biedt zelf aan om mijn auto te halen. Doe dat dan niet. Had ik wat anders verzonnen, hè? Het is noods gezegd dat ze me hadden moeten brengen. Ja hoor. Een auto even laten thuis brengen na een beurt. Weet je wat dat kost? Nee, maar dit kost me mijn zenuwen. Dat weet ik wel. Hé, verdorie. Niet eens de tijd om jullie behoorlijk op je donder te geven. Nou, hartelijk dank. En nou moet ik vliegen. Ja, doe dat nou maar niet. Straks stort je nog neer. Oh, mevrouw Dobbelsteen. Ben er niet. Ik ben al een uur geleden vertrokken. U kan beter met boze patiënten omgaan dan ik. Doe het maar even. Ja. Met de assistenten van dokter Van der Bloem. Nee, dokter. Nee, de dokter is visite rijden. Zal ik even kijken of ze er nog is? Gert-Jan, is ze er nog? Momentje, dokter. Nee, ze rijdt net weg. Oh nee, ja toch. Oeh, god, dat schelde dan haar. Nee, dokter, ze is weg. Ja. Oh. Ja, dat zal ik doen. Oh god, ja, ze was al zo laat, hè. Nou ja, niks aan te doen, ik zal het zeggen. Goed, dokter, tot ziens daar. Nou, dat wordt haast hoor, voor de dokter. Nou, onthoud me voor als ik weg ben. Dokter Landsberg, die gaat meteen van het ziekenhuis rechtstreeks naar de receptie. Ik zal eraan denken, mevrouw Dobbelsteen. Kom op, Teun. Wij gaan naar hiernaast. Dag. Dag. Oh, Gert-Jan, voor ik het vergeet. Pien heb gebeld. Wij. Oh, bel straks wel. Ja, ik begrijp het. Nou, bel me terug. Hè? Maar niet vergeten. Nee, komt voor elkaar. Komt voor elkaar. Ja. Nou, vergeet het maar. Ken dat nou? Hey. Ja. Hey. Ja, kom maar, Jopie. Kom maar boven. Ja, joh. Ik ben nog even in de keuken bezig. Ah, nou, dan blijf ik liever niet eten vandaag. Zo, goeiedag. Hé, jongen, coach, wacht nou even. Ga nou niet meteen aan het gas. Ik kom met een plannetje. Hij plofte. Oh. Mien vond het eng om aan te steken. Ah, je moet er geen gas over me nemen, jongen. Je moet een elektrische nemen. Ja. Of een magnetron. Jij hebt makkelijk praten. Zo. Die dingen zijn duur, man. Duur? Voor we een maand verder zijn, dan lach jij om zo'n bedragje. Nee. Jawel. Geloof mij nou maar. Geen sprake van. Wat nou, geen sprake van? Ik leen jou geen stuiver meer. Eerst die 3000 gulden terug. Wie praat er hier nou over lenen? Ja, hè, meestal. Nee, ik kom niks lenen. Ik kom juist wat brengen. Ja. Luister, de brandverzekering heeft uitbetaald. Oh. 120.000 gulden. Zo. Hé, hoe vind je die? Nou, heel gewoon. Had je toch recht op? Jawel. Maar toch even zo goed, zo zonder te zeuren. Pats, 120.000 gulden. Ja. Bewijst toch wel dat ik de goede naam en faam bekend sta, hè? Bewijst alleen dat ze nog nooit van je gehoord hebben.
Maar goed, geef maar op. Wat? Die 3000 gulden die je vorig jaar van me geleend hebt. Laat me nou even uitpraten, hè? Alsjeblieft, even uitpraten. Kijk. Heb je nog een pilletje voor me? Oh nee, je drinkt niet meer, hè? Ik drink niet meer, maar daarom heb ik nog wel een pilletje in huis. Dat is geweldig. Nou, kijk eens. Bedankt. Alsjeblieft, Jopie. Nou, laat me niet langer in spanning zitten. Vertel op. Krijg ik mijn poen nog terug of niet? Hé? Kom eens, jongen. Kat in het bakkie. Zoals gezegd heeft de verzekering 120.000 pietermannen uitbetaald. Ja. En toen ben ik eens gaan denken. En toen dacht ik... Nou, als de sodemieterij naar koos om hem die 3 ruggen terug te geven. Heel mooi van je. Heel mooi. Jawel, jawel, tuurlijk. Dat in de eerste plaats. Nou, geef op dan. Laat me nou even uitpraten. Kijk, toen dacht ik... Joop, jongen, jij baalt eigenlijk van al die oude auto's, die occasions... Die benzinedampen en die olietroep, de beunhazerij. De geluidsoverlast, de zure regen. Ik dacht, Joop, jongen, jij gaat een nieuwe zaak beginnen. Samen met Koos. Hé. Hey. Met mij? Ja. Wat voor zaak dan? Dat weet ik nog niet. Maar ja, dat doet er ook niet toe. In ieder geval iets waar we allebei verstand van hebben. Nou. Ik heb verstand van metselen, jij hebt verstand van auto's, dat wordt dus auto's metselen. He? Nou, even serieus, alsjeblieft. Maar ik ben serieus. Wat voor zaak wou jij nou met mij opzetten? Dat weet ik nog niet. Wat ik wel weet, is dat ik 120.000 gulden heb. 117, 3 daarvan zijn van mij. Juist. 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 Daar wilde ik nog even naartoe. Kijk, jij hebt 3000 gulden, maar voor een kapitaal. Totaal aan know-how. Jij en ik. Zeg maar, wacht eens even, wacht eens even. Nee, nee, wacht jij nou even, laat me nou even. Kijk. Ik dacht, we gaan een BV'tje beginnen. Hebben we 40 mil voor nodig. Ik de centen en jij de know-how. Zeg maar, meen je dat nou echt, Jopie? Ja, natuurlijk meen ik dat. Maar... Wat nou? Waarom... Wat nou, waarom? Waarom met mij? Hè? Omdat ik alleen met jou een zaak wil beginnen en met niemand anders. Jij bent de enige die ik vertrouw. Want, oh, oh, jongen, je moet tegenwoordig zo uitkijken voordat je met iemand in zee gaat, hè? Oh, oh, oh. Ja, dat is zeker waar. Nog een pilsje, Joop? Graag. Dankjewel. Nou, voor deze keer zal ik er zelf ook eentje nemen. Hey. Partners? Partners. Toeter heb je zeker voor je verjaardag gekregen. Man, ik kan toch ook niet voor of achteruit? Huh? Oh, ja, sorry. Ga je mee? Nee, ik moet nog eventjes die soepgroente afmaken. En ik moet ook even op de dokter wachten. Want het is hier helemaal in het honderd gelopen vandaag.
Hey, ga jij eventjes voor mij naar de slager. Nee. En dan haal je eventjes... Nee. Hoeft niet. Wij gaan vanavond samen uit eten. Uit eten? Zeg, heb jij de geldpest? Nog niet, maar dat kan komen. Ik ga een zaad beginnen met Jopie. Als jij niet een zaad maakt, dan moet je nog voor mij, hoor. Ik weet wat je zegt, Wim. Maar zo is het toevallig een keertje niet. Kijk, Jopie heeft van de brandverzekering 120.000 gulden gekregen. Hey. Oh, hij heeft die 3.000 gulden teruggebracht. Ja. Oh, nou, dat valt me 100% voor de benen. Heerlijk waar, hoor. Geweldig. Laat me even uitspreken, hè? Nee, laat mij nou even uitspreken. Dat hij die 3.000 gulden terugbrengt, dat valt me echt 100% van de mee. Maar dat wil natuurlijk niet zeggen dat jij het over de balk moet gaan halen. Nee, natuurlijk niet. Dus dan ga je even eens lekker naar de slager toe. En dan haal je 2 kogelbiefstukjes van 1,5 fonds. Hikken jou het schelen. Ja. Raad dan maar niet zo door. En luister even. Heb je het niet teruggegeven? Dacht ik het niet. Luister nou even. Kijk, Jopie en ik gaan samen een zaak beginnen. Jopie brengt het geld in en ik de know-how. Know-how? Van wat know-how jij dan wat? Begin nou niet meteen de boel de grond in te stampen, hè? Ik stamp niks de grond in, ik luister. En ik luister heel erg goed. Want ik vertrouwde Jopie voor geen cent. Nee, kijk, precies. En dat is nou het grote verschil tussen Jopie en jou. Want voor Jopie ben ik de enige die hij vertrouwt. Ja, dat is nog logisch, want jij bent de enige die hem vertrouwt. Ja. Maar neem van mij aan. Jopie, neem met jou een loopie. Ach, mens. Hey, hallo, Koos. Oh, bent u er al? Ik heb u helemaal niet thuis. U bent al verkleed, toch? Ja, ik was zo laat. Ik ben direct naar boven gerend om me om te kleden. Ik begrijp er niks van. Het is al 4:15 en dokter Landsberg is er ook nog niet. Hij komt ook niet. Hm? Nee, hij heeft opgebeld. Ja, ik moest het tegen u zeggen, maar u was er al niet. Hij komt niet? Waarom niet? Nou... Ja, dat weet ik ook niet precies, maar hij heeft gezegd, hij gaat meteen van het ziekenhuis naar de receptie. Oh, mooi is dat. Nou, dan ga ik maar weer, jongen. Wat een dag, zeg. Het zit toch allemaal tegen ook. Nou, tot morgen. Ja, wees er voorzichtig met het mooie pakje. Het is zo besmettelijk. Ja, jij bent ook besmettelijk. Echt? Jij verpest ook altijd mijn goede humeur. Als ik met iets goeds aankom, met iets leuks aankom, dan zet jij altijd meteen weer de domper erop. Nou, niet als je met wat leuks komt, maar jij komt met Jopie. Ach. Mientje, dit is toch een prachtig aanbod? Ja, nou, laat maar horen. Nou, moet je goed luisteren. Kijk, we hebben het uit en daarna besproken. Kijk, voor een BV heb je 40.000 gulden nodig, hè? Nou, Jopie stort de poen. En ik de know-how. Ja, maar waarvan dan? Dat weten we nog niet. Maar daar gaan we even rustig over nadenken. Kijk, zo werkt het nou eenmaal. Zo zit het nou eenmaal allemaal in elkaar. Moet je horen, kijk, nee, nou moet je luisteren. Zo gaat dat. Er is niks. Kijk, hij komt voor mij voor de goede ideeën. Ja, nou, als ik het goed begrepen heb, dan geeft hij dat geld. Jij de know-how, dat betekent dus gewoon dat je bij hem kan komen werken in loondienst. Nee, heb je toch niet goed begrepen? Kijk, zo zit het. Kijk, moet je luisteren. Mijn know-how is geschat op 20.000 gulden. Die koopt Jopie dus van mij. En dan stort ik dat weer in de BV. He? We doen het sam-sam. 50-50. We zijn volwaardige partners. Dat moet je niet doen. Maar mijn lieve mens, waarom dan niet? Omdat alleen een krankzinnige jou nou hou op 20.000 gulden in schat. En met een krankzinnige moet je geen zaak beginnen. Ja, leuk hoor. Leuk. Hey. Ik had er ook nooit met jou over moeten praten. Ik had van tevoren kunnen weten wat jij zou zeggen. Want wij zijn naar elkaar toegegroeid door de loop der tijd, ja. En als je dat dus zo vreselijk goed weet, dan moet je niet bij mij aankomen met die Indianenverhalen. En dan moet je zeker niet vragen wat ik ervan vind, want dan zeg ik dat gewoon. Ja, en ik doe gewoon wat ik vind dat ik doen moet. Ja. Goed, start jij je know-how maar in een bodemloze. Ik wil daar geen woord meer over horen. De lol is alweer vanaf, hoor. Goed, we gaan dus niet vanavond samen uit eten. Ga eens aan de slager, 2 biefstukjes halen. En ik kom gauw weer thuis, want jij moet koken en ik wil spullen je sport zien. Koos, nog 1 vraag. Ja? Je moet alleen antwoorden met ja of nee. Ja? Heb je altijd die 3.000 gulden gegeven? Nou, kijk. Alleen ja of nee? Nee. Goed.
had dan maar gewoon een halkont gehakt. Ja, maar zo kunnen we nu wegrijden. Ah, je wel weet, maar dat vervliegt nee, wel, hoor. Nee, dat is levensgevaar. Zeg, stop geen vuur. Die mevrouw, ze rijden de brand om. Oh, kom nou. U kan zo niet wegrijden. Ja, nou nee, ik zal toch echt weg, mijn broer. Ik heb hartstikke veel haast. Nou, komt u maar even met mij mee. Oh, wat dan? Kijk eens. Gert-Jan is eindelijk afgestudeerd, maar dat is ook alweer 6 maanden geleden. En nou kan hij niet aan de slag komen. Het is best wel moeilijk voor huisartsen tegenwoordig. En voor wie niet? Kan hij niet bij Lidie in de praktijk komen werken? Nou, het ligt een beetje gevoelig. Hoezo? Gert-Jan wil dat niet. Hij heeft zo zijn, laat maar zeggen, zo zijn eigen ideeën over de geneeskunst. En gaat hij specialiseren? Dacht van niet. Hij solliciteert zo hier en daar. Momentje, Ines. Er staat geloof ik een plant naar me te zwaaien. Hey, Lidie. Hoi. Hey. Hallo. Het ziet er fantastisch uit, Lidie. Nou, ik zou niet zo durven. Ja, leuk, Lidie. Heel apart. Je ziet er fantastisch uit. Ja, lieverd, sorry dat ik zo laat ben, maar er is iets gebeurd. En... Hallo, Hans. Hallo, dag. Ik vind het echt helemaal te gek, Lidie. Ja, geweldig. Ja. Nou, zullen we gaan feliciteren? Ik heb op je zitten wachten. Ja, dan moet je me toch even vertellen. Is het Kenzo of Yamamoto? Nee. Nou, ik vind het in één woord super. Ja. Dat is het.